van wel, maar toch een 6e prijs. Morgen gaan we van start om 9 uur, zoals op de startlijst of website stond. 9 uur dan gaan we van start met de paarden dan met de klas L1. Nee, L. L1 voor de dressuur. Prijsuitreiks gaan we over op de ronde. Hij is een geweldig applaus. Ja, geweldige mooie muziek op die ronde. De klasse B-progressief. Natuurlijk vanaf deze zijde ook hartelijk gefeliciteerd. Wens jullie veel succes in de paardensport. Misschien tot morgen. Wens jullie wel thuis. Morgen starten we hier om 9 uur met de klas L.